Dan kom je uit bij een vruchtbaar zaadje, een vruchtbare kern die ons land nog steeds is. Want al die zaken zijn volkomen zinloos. En dat is wat ik wilde zeggen vandaag. Ik heb dus heel proberen om een heel breed verhaal te zeggen. 10 jaar terug en nu, 10 jaar lang roofbouw op Nederland, 10 jaar lang investeren in een universalistisch project, een posthistorisch project, een project van de laatste mens die geen identiteit meer heeft, maar die zich bezighoudt met mondiale klimaatzaken en die zichzelf en zijn eigen cultuur geleidelijk afschaft en uitlevert, tegenover een nationaal project. Een project dat ik terugzie bij Trump, dat ik terugzie bij de Brexit, dat ik hoop dat we in Nederland kunnen manifesteren. En ik zie de skepsis, we zullen jullie allemaal moeten verslaan. Ik ga er niet vanuit dat ik jullie kan overtuigen, maar ik ga er wel vanuit dat ik over jullie hoofden heen de bevolking kan bereiken en in hun harten een vuur kan helpen ontsteken dat dit land weer tot bloei en tot licht brengt. Dank u wel. Dank u wel. Oh, de heer Klaver. Voorzitter, ik wilde een vraag stellen. Naar aanleiding van de uitzending van Zembla, dat was dit voorjaar, midden in de coronacrisis, dat was op zijn hoogtepunt. En ik wacht eigenlijk al een hele tijd om dat te kunnen vragen. Het ging over Kornilov, een Russische publicist, journalist, die eigenlijk in verband wordt gebracht met het Kremlin, met het verspreiden van desinformatie. En uit die uitzending en artikelen die ik daarover heb gelezen, komt eigenlijk naar voren dat de heer Baudet innig met deze persoon heeft samengewerkt, dat er misschien sprake zijn van financiële stromen. De heer Baudet heeft gezegd, er is niks naar mijn partij gegaan. Ik vraag me af of de heer Baudet daar iets meer duidelijkheid over kan geven. Dus op welke manier heeft hij met hem samengewerkt? Klopt het dat hij bij Eén Vandaag heeft verteld over de Oekraïense veiligheidsdienst die hier in Amsterdam zou zitten met 50 personen, terwijl hij wist dat het niet waar was? Is het waar dat hij geld heeft ontvangen van deze man, persoonlijk, of zijn partij, of de stichting voordat deze partij er was? Kan hij daar iets meer over vertellen? De heer Baudet. Ja, dat kan ik. Er is geen sprake van dat ik ooit geld zou hebben ontvangen. We zijn tenslotte van rekening de postcode loterij niet die al die linkse clubs financiert waar meneer Klaver zich altijd van bedient. Dus er is geen sprake van dat dat gebeurd is. Dat heb ik ook al heel vaak gezegd. Dat kan ik bij deze gerust nog een paar keer herhalen. De heer Klaver. Oké, dus u zegt ik heb persoonlijk of de Stichting Forum voor Democratie of de Partij Forum Democratie, er heeft nooit een betaling plaatsgevonden voor de diensten die ik onder andere voor meneer Kornilov heb uitgevoerd. Nee. En ben je nou helemaal mal? Natuurlijk niet. Oké. Dan heb ik nog een vraag. Dat is fijn dat heeft u dat... morgen een vrije dag, meneer Klaver? Voorzitter, we hebben... Dit is volgens mij een hele... Nou, ik zal u misschien de context hiervan uitleggen. Want ik kan ze vragen, het is 11:50. Waarom zou je dit doen? De heer Baudet heeft grote ambities met zijn partij. Die wil graag heel groot worden. En dan bestaat de kans dat hij ook onderdeel wordt van de CTIVD. De commissie die de veiligheidsdiensten moet controleren. Als ik berichten zie over contacten die hij zou hebben met Russen die gelieerd zijn aan Poetin, die in verband worden gebracht met propaganda en de beïnvloeding van democratieën, dan vind ik dat zorgelijk. En dan kan de heer Baudet dat weglachen. Dat er een bom gevonden is in het studentenhuis waar Jesse Klaver aanwezig was toen hij voorzitter was van DWARS, de jongerenvereniging van GroenLinks. Weet je wat ik zorgelijk vind? De subsidiestromen voor de hele linkse maffia in Nederland. Dat vind ik zorgelijk. Even, want ik wil eigenlijk... Met die gekkigheid over Russen aan de Godman. Ik wil toch even... Ja, maar dan moet het heel kort en dat moet echt betrekking hebben op algemene politieke beschouwingen. Want ik ben bang dat dit helemaal uit de hand loopt. En ik wil toch op een nette manier de eerste termijn van de Kamer afronden. De heer Klaver. Voorzitter, zeker. Dat begrijp ik. Ik zal het echt kort houden. Dan heb ik nog een vraag. Klopt het dat de heer Baudet bij Eén Vandaag informatie heeft gedeeld en daar een interview heeft gegeven met informatie waarvan hij wist dat het niet klopte en die afkomstig was van Kornilov? Klopt nee. Het? Goed, dank u wel. Dank u wel. Dank u wel. Moet niet alles geloven wat je op de NPO ziet, Jesse. Dank u wel. Dan geef ik nu het woord aan de heer Krol.